Zeg Jan, de laatste keer dat we elkaar spraken was in Volendam. Toen was het nog voor de soap. Wat is nou de leukste reactie die je hebt gehad? Ja, dat is heel variërend. Ja, de mensen zeggen gewoon dat ze het leuk vinden om in de keuken te kijken. Dat is het natuurlijk. Dat zal het geheim wel zijn. En het is gewoon in het dialect blijven praten. Ik heb er wel wat moeite mee, moet ik eerlijk zeggen. Want ik ben toch gewend als zo'n kamer er is om dan weer Nederlands te gaan spreken. Die nieuwe single is ook uit? Ja, die doet het ook goed. Die wordt ook trouwens op radio en al heel veel gedraaid. En daar ben ik natuurlijk heel blij mee. En het is een wat zomerser uitvoering als degene die op het album staat. En dat is een bewuste keuze geweest en dat merk je ook in de zaal. Mijn eerste optreden was 18 oktober 1976. Nee, 69. 18 oktober 69 in Franeker. Dus ik heb heel veel met Friesland. En ik voel mij hier ook in Sneek op mijn gemak. Let maar op straks op dat podium. En dan is het bijna september. En dan gaat heel Volendam weer los. Ja, ze gaan toch niet allemaal naar de Volendammer kermis komen? Want dan wordt het te druk bij ons hoor. Het begint steeds meer een landelijk begrip te worden. Het is wel een landelijk begrip aan het worden, ja. Maar het is ook altijd heel gezellig. Nou, ik heb een liedje geschreven voor een van de mensen daar. Voor Jack Muren. En ik heb begrepen dat het ook al bij TV Oranje vertoond is. Nou, dat is natuurlijk alleen maar leuk. En hij vroeg mij een hele tijd geleden: wil je voor mij een liedje schrijven voor die kermis? We zijn in de studio van Arnold Muren geweest. Dat is dus een neef van hem. En die vond het goed om het daar op te nemen. En we hebben een band bij elkaar gezocht. Jack Veerman heeft gedrumd. En nog wat andere vrienden hebben gitaar gespeeld. Ik heb het voorgezongen. En uiteindelijk is het gewoon erg leuk geworden.